We zijn hier bij STBV te gast in Oostenrijk. De eerste maal dat we hier ook vertoeven in het prachtige hotel Wellness Panorama Hotel in Bad Heerling. Onze materiaalmannen hebben hier een zeer ruime kitroom ter beschikking gekregen en de wasserette ligt er vlak tegen, wat het eigenlijk bijzonder makkelijk maakt voor hun. Het hotel biedt eigenlijk ook altijd een zeer ruim en gevarieerd buffet aan, zodat de spelers eigenlijk alle nodige voedingsmiddelen binnen hebben om de dag door te kunnen uiteraard. En het hotel biedt natuurlijk ook zeer ruime kamers, wat eigenlijk de rust eigenlijk ook natuurlijk bevordert. Hè. Daarna neemt dan eigenlijk ons medesteam onder leiding van Pieter Bormans neemt dan eigenlijk de spelers onder handen om hen eigenlijk voor te bereiden qua taping en qua wat algemene verzorging naar dus die trainingen toe. Hè. Hallo, ik ben Dr. Bormans Pieter. Ik ben de ploegarts van STVV en ik sta hier aan het hoofd van het medische luik van deze stage. Samen met de twee Belgische kinesen en de Japanse fysio proberen we de spelers een optimale lichamelijke conditie te krijgen. Proberen blessures te voorkomen en te behandelen natuurlijk zo snel mogelijk. Onze trainerstaf heeft eigenlijk een 25-tal mensen ter beschikking hier op het oefenkamp. De belangrijkste en de nadruk ligt natuurlijk op de training en de oefenwedstrijden die eerder gepland waren. Onze spelersgroep bestaat eigenlijk uit een mix van ervaring en jonge, hongerige spelers. Waaronder bijvoorbeeld een Rijn van Helden en een Libricci die je bijvoorbeeld hier aan het woord hoort. L'intégration au sein du groupe est parfaite, on se sent bien accueilli. Moi en tant que jeune, je me sens très bien accueilli par les grandes personnes comme Shinji, Christian. Franchement, ils nous prennent sur leur épaule et ils nous aident à avancer et s'améliorer de jour en jour. We zijn hier in het Panorama Hotel in Oostenrijk. Het is hier gewoon top, de accommodatie, we hebben een goed plein. We hebben super lekker eten, we hebben voor na de training kunnen we een ijsbad nemen, we hebben een zwembad, een jacuzzi. De accommodatie is gewoon top hier. On voit que les coachs ils sont un petit peu plus durs avec les jeunes, mais c'est pour nous forger et pour qu'on s'améliore. Et franchement, je trouve que c'est très bien de leur part, comme ça on ne peut que s'améliorer. Voor ons is het natuurlijk heel fijn. Wij trainen samen met supergoeie spelers. We kijken naar Shinji Kagawa, Christian Bruls, ook Teixeira, waar ik zelf toch ook heel veel van bijleer. Geeft mij altijd die kleine tips. Dus als teammanager zijn, dan is het uw taak eigenlijk om de hele stage zo vlot mogelijk te laten verlopen. Zodat de spelers en de trainers in optimale omstandigheden hun trainingen en oefenwedstrijden kunnen voorbereiden. Er was natuurlijk op voorhand wel een planning doorgegeven aan het hotel, maar je weet dat deze telkens kan wijzigen en dan moet je klaarstaan om te reageren en te anticiperen. Je ziet dus alles ligt dus eigenlijk in functie van dus eigenlijk de eerste competitiematch die zal gespeeld worden op Staaien op 23 juli tegen Union. Dus we zullen er klaar voor zijn.